Wat is er al je gebeurd in de badkamer in Spanje? Haha, nou, daar keek ik net over hoe ze is. Wie in ieder geval geen glijpartij in de badkuip. Volgens mij is dat er nog een beetje van makken. Dat snap ik wel. Wat wie het dan vol? Nou ja, uiteindelijk ben ik fan. Er wist een soort van wekker en een minuut later moest hij niet eens de ambulance zien. Dus dat wie voor mij heel raar. Wat die al je bloed? De Leeuwen bloed als ik de verhaal moet geloven, want toen kreeg ik nog net helemaal bij. Want wie is letterlijk echt even uit de tier? Ik ben wel echt even vet west, ja. Dus toen ik zeker wel een hersenschudding. Maar goed, ja, wel heel mooi hoe nou het revalideren gaat. Echt verbazingwekkend goed, kan ik al zo zeggen. Want ik denk dat de meesten om je heen en ik net hier toch dat het zo snel zou gaan. Maar ja, nou 2 keer getraind eigenlijk. En dat voor ons echt super. Dus prima. De hechtingen binnen juist eruit gaan. En nou shot het al een stuk beter uit. Nou shot het eruit alsof ik in de kroeg heb vochten. Ja, maar dat is net zo, hè? Nee. Dat kan ik wel uit de wereld helpen, dat verhaal. Ik hoop dat ik speel, ja. Ik wil heel graag de beker spelen, ja.